Middelbare school in Capelle moet dicht. De school krijgt een onvoldoende van de onderwijsinspectie. En dat is schrikken voor de leerlingen. Ja, verdrietig, geëmotioneerd en zelfs even gewoon niet weten wat ik moet doen. En verder in deze Zeeland nu. Geen as meer uitstrooien, zegt Natuurmonumenten. En lang wachten bij kapotte cv-ketel. Goedenavond. De Isaac Beekman Academie in Capelle stopt na dit schooljaar. De middelbare school krijgt geen geld meer van het Rijk. Alle leerlingen moeten naar een andere school. De Isaac Beekman Academie is geen doorsnee middelbare school. Het is een school voor persoonlijk onderwijs en dat betekent klassen van maximaal 16 leerlingen, veel tijd op school en weinig tot geen huiswerk. Het nieuws dat de school nu moet sluiten slaat bij de leerlingen in als een bom. Ik was onderweg naar huis en ik zie op een gegeven moment krijg ik een appje van een vriendin van mij van kijk even je mail. En toen zag ik inderdaad de mail binnenkomen en toen ben ik wel geschrokken, ja. Verschrikkelijk. Ja, daar ga ik heel eerlijk over zijn. Heel verdrietig, geëmotioneerd en zelfs even gewoon niet weten wat ik moet doen. Ook voor de school kwam het nieuws als een klap. Dit was niet het scenario waar we op hadden gehoopt. De sluiting per 1 augustus, dat heb ik niet zien aankomen. En het scenario daarna was dat je op zijn minst een afbouwfase had gehad. Dus dat je nog met de voorexamenklassen door had kunnen gaan. Het stopt dus nu eind dit schooljaar. En dat betekent dat leerlingen nu moeten gaan nadenken over waar ze volgend jaar verder gaan met hun opleiding. Al is die gedachte voor sommigen nog erg eng. Deze school is mijn thuis geworden en ik ken iedereen en het is kleinschalig. En ik heb geweldige docenten en geweldige vrienden en dan moet je dat opeens ergens anders gaan doen. Dat is heel pijnlijk. Het hele idee van een andere school, dat vind ik sowieso al vervelend, want ik voel me hier gewoon thuis. Ik hoor hier, zeg maar. Maar ook gewoon al die vrienden die ik dan ga missen, die ik gewoon misschien wel nooit meer zie, zeg maar. Voor de school ligt de prioriteit nu vooral op hoe de leerlingen het best overgeplaatst kunnen worden. Dat doet wel pijn. Maar goed, nogmaals, we gaan er voor de leerlingen alles aan doen om ze goed op een andere school te krijgen. Ik praat erover door met verslaggever Ellen Nieuwenhuizen. Ja, Ellen, de school moet ook dicht vanwege te weinig leerlingen. Hoeveel komen ze er tekort dan? Ja, ze hebben er nu 296 en dat zouden er 358 moeten zijn. Dat kan de minister op zich nog wel door de vingers zien, maar ze heeft dan een aantal eisen gesteld, waaronder over kwaliteit. En daarvan zegt de onderwijsinspectie nu, die is onvoldoende. Maar zijn de lessen dan niet goed? Nee, de lessen zijn prima, daar gaat het niet over, de docenten ook. Het gaat volgens de onderwijsinspectie bijvoorbeeld over dat de begeleiding van de leerlingen tekortschiet en dat er onvoldoende zicht is op de ontwikkeling van de leerlingen. En volgens de directeur gaat het vooral over het administratieve aspect daarvan. Nou was jij vandaag op die school, ja, hoe was het daar? Ja, leerlingen zijn natuurlijk heel verdrietig. Eigenlijk iedereen is verdrietig. Leerlingen begrijpen ook niet waarom dit besluit genomen is. Leraren raken natuurlijk hun baan kwijt, maar zijn vooral bezig met hun leerlingen, hoe het verder met hen moet. En tegelijkertijd vond ik, ja, er heerste verdriet, verslagenheid ook wel een beetje. Maar ze zijn ook heel strijdbaar. Ze hebben ook wel zoiets van, nou, we hebben nog een half jaar. We gaan er ook van wat van maken, ook met z'n allen. Nou, dat is maar goed ook. Dankjewel. In natuurgebieden van Natuurmonumenten gelden vanaf volgend jaar fors strengere regels. Zo mogen bezoekers straks maximaal 3 honden bij zich hebben. Drones zijn verboden. En ook het uitstrooien van as van een overledene mag niet meer. Trouwfoto's maken mag alleen als je vooraf toestemming vraagt en ervoor betaalt. Natuurmonumenten is in Zeeland eigenaar van 12 natuurgebieden. De nieuwe regels zijn nodig omdat planten en dieren veel last hebben van de drukte. Nog nooit reden er zoveel voertuigen door de Westerschelde-tunnel. In 2023 waren er ruim 8 miljoen passages. Dat is 500.000 meer dan het jaar ervoor. Het is duidelijk dat we in 2023 eigenlijk weer die opgaande lijn te pakken hebben die we voor corona hadden. En ik denk toch dat dat komt door het succes van het opwaarderen van de N62, waarin we een hele goede en betrouwbare route zijn. In de cijfers viel op dat de bestuurders vaker vertraging opliepen. Je zou denken meer pechgevallen of ongelukken, maar dat zit anders. Het heeft te maken met het vervangen van de verlichting in zowel Oostbuis als Westbuis in oktober, november en een deel van december. En in de praktijk zijn we daardoor wat minder beschikbaar geweest, maar was de tunnel eigenlijk open terwijl er doorgewerkt werd. Het verleggen van de landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland. Al jaren wordt daarover gesproken, maar is het wel echt nodig? De BBB, de grootste politieke partij in de provincie, heeft daar twijfels over.
Niet de veiligheid zou voorop staan, maar het commerciële belang van de projectontwikkelaar. Dit vliegtuigje stijgt op van vliegveld Midden-Zeeland. Het vliegt naar het westen en komt straks over de huisjes van Waterpark Veersemeer. Dat komt doordat de landingsbaan nu nog precies oost-west ligt. Maar er zijn plannen om de baan 22 graden naar het zuidwesten te draaien. Dat zou zijn voor de veiligheid. Dat is eigenlijk een van de meeste redenen dat wij niet meer over de camping en de voormalige camping een Oranjeplat gaan vliegen, maar eromheen. Dat vind ik wel belangrijk. Er is 45 hectare voor nodig om te verleggen. Daardoor kan ook de omgeving niet meer zoetwater trekken uit de ondergronden. Waar is dit voor nodig? Welk doel en wat heeft Zeeland daaraan? De firma Driestar uit Noordwijk gaat voor ongeveer 25% meebetalen aan het verleggen van de landingsbaan. De recreatieondernemer wil Waterpark Veersemeer moderniseren en uitbreiden met 31 hectare. Geronk van overvliegende vliegtuigen hoort daar niet bij. Maar het meebetalen aan de nieuwe baan door Driestar roept ook vragen op. In 2017 hebben ze de baan hier nog verhard. In 2018 zijn er plannen gekomen voor de recreatie en pas toen is het gaan lopen om de baan te draaien. Dus dan denken wij dat het vooral voor een commercieel belang is in plaats van een algemeen belang. Vandaag sprak de Zeeuwse politiek over het draaien van de landingsbaan. Het provinciebestuur kreeg de vraag of het nu vooral gaat om een commercieel of een algemeen belang. Het is gewoon allebei. Daar kunnen we heel helder over zijn. Die discussie hebben we ook 2 jaar geleden al gevoerd. We weten dat de bewoners daar in die omgeving gebaat zijn in veiligheid en geluid als de baan gedraaid wordt. Dat daarmee ook de recreanten en de recreatiewoningen gebaat zijn, ja, dat lijkt me evident. De vliegvelddirectie hoopt op een snel en duidelijk besluit, omdat de onzekerheid van nu plannen maken voor de toekomst in de weg staat. En het zou ook fijn zijn als de politici wat meer echte interesse zouden tonen. Iedereen weet hoe politici zijn. Vaak veel verhalen, maar ik heb tot heden nog niemand gezien, helaas. We gaan naar het Abdijplein. Daar is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, er wordt al lang gesproken over het draaien van die baan. Maar gaat het nou binnenkort gebeuren of niet? Nou, niet op korte termijn hoor. Pas van de zomer wordt daar verder over gepraat. En de eerste hobbel die sowieso genomen moet worden is een uitspraak van de Raad van State. Daar wacht iedereen op. Als die uitspraak negatief is en Waterpark Veersemeer niet uit mag breiden, nou, dan is het ook onwaarschijnlijk dat de firma Driestar gaat meebetalen aan het draaien van die baan. Maar het is goed voor de veiligheid, zegt de provincie. Dat zeggen ook de mensen van het vliegveld zelf. Gaat de overheid dat draaien van die baan dan niet gewoon in zijn geheel betalen? Nou, die vraag heb ik ook gesteld aan gedeputeerde Van der Velde. En hij zegt, ja, in eerste instantie moet je dan eigenlijk toch bij de gemeente Middelburg zijn. En toen vroeg ik, ja, gaat de provincie dan misschien meebetalen aan die veiligheid? En toen zei hij, ja, op wat als vragen, ja, daar ben ik niet zo van. Dat is geen antwoord dat je als journalist wil horen, maar voor een politicus is het wellicht een verstandig antwoord. Dankjewel, Marcel. De natuur in een aantal Zeeuwse duingebieden is de afgelopen jaren verslechterd. Het gaat om de manteling van Walcheren en de Kop van Schouwen. Er is onder meer sprake van verzuring en vermesting door te veel stikstof. En er zijn te veel invasieve soorten in de duinen. Planten en dieren die er niet horen en de oorspronkelijke natuur verdringen. De Ecologische Autoriteit waarschuwt dat er snel maatregelen moeten komen. Wielrenster Shirin van Anrooy uit Capelle heeft haar contract bij Lidl Trek verlengd. Ze blijft tot en met 2026. Lidl Trek is een van de grotere teams in het dameswielrennen. Van Anrooy blijft ook nog in het veldrijden actief. Gaat je cv-ketel kapot, dan heb je op dit moment kans dat je lang moet wachten op reparatie. Net als op een monteur die een onderhoudsbeurt komt geven. Die lange wachttijden komen volgens de brancheorganisatie Techniek Nederland door de nieuwe koolmonoxidewet. Daarvoor is een bepaald certificaat verplicht. En een groot deel van de installateurs en bedrijven hebben dat nog niet. Waardoor ze voorlopig niet meer aan cv-ketels mogen werken. Vooral de kleine installatiebedrijven en ZZP'ers hebben moeite met deze verplichte certificering. Heb je alles? Ja, ik heb alles. Oké, tot straks. Doei. Doei. Al onze monteurs die in dienst zijn, die dus werken met gasverbrandingstoestellen, moeten dus een certificering behalen, een persoonlijke certificering. En daarbij komt dus ook nog dat we als bedrijf zijnde een certificering moeten behalen. Naast dat het behalen van zo'n certificaat veel tijd kost, brengt het ook extra kosten met zich mee.
Voor een persoonlijke certificering van de monteurs zit je zo rond de €700 per monteur. En voor de bedrijfscertificering, je moet dan een handboek laten maken. Dat kost al zo'n €1500. En daarbij moet je de certificering nog door een speciaal bedrijf laten doen. Ja, dat loopt zo ook weer in de duizenden euro's. De nieuwe wet vereist dat een installateur tijdens het onderhoud van een cv-ketel ook een uitgebreide checklist invult. En dat heeft grote consequenties. De gevolgen daarvan zijn dus dat wij nu meer tijd moeten inplannen voor het werken aan zo'n cv-ketel. Dus wij kunnen minder klanten per dag inplannen, waardoor onze inkomsten dus eigenlijk daardoor weer omlaag zouden gaan. Naast dat de consument dus langer moet wachten op een onderhoudsbeurt, heeft het ook gevolgen voor de rekening. Want de kosten die wij maken voor de certificeringen en het behouden daarvan, want we moeten 1 keer in de zoveel tijd allemaal op herhaling, en je dus meer tijd kwijt bent bij een klant, ja, zal dat geld toch bij de consument helaas vandaan moeten komen. Maar ondanks alle bezwaren rondom de certificering staat Nolders niet negatief tegenover de nieuwe koolmonoxidewet. Op zich heel goed dat hij er is vanwege de veiligheid. Jaarlijks hoor je toch dat er heel wat mensen overlijden aan koolmonoxidevergiftiging. Dus wat dat betreft is het natuurlijk prima dat er vanuit de overheid deze beslissing is genomen. Tot ziens, tot de volgende keer. Aangeschoven collega Erik Hollem. Ja, wat moet er volgens die kleine installatiebedrijven gebeuren om dit probleem op te lossen? Dat kunnen verschillende oplossingen zijn. In eerste instantie zou bijvoorbeeld een tegemoetkoming vanuit de overheid voor die kleine installateurs zeer wenselijk zijn. En daarnaast zouden eigenlijk cv-ketels en gijzers niet meer verkocht moeten worden, volgens die kleine installateurs, aan de consument. Waardoor ze geïnstalleerd kunnen worden door bijvoorbeeld een beunhaas. Die gijzers en die ketels zouden alleen nog maar verkocht moeten worden aan erkende gecertificeerde bedrijven, zodat ze op een vakkundige manier ook geïnstalleerd worden. Ja. En wat vindt de brancheorganisatie daarvan? Nou ja, Techniek Nederland staat op zich achter die nieuwe wet en het terugdringen van die koolmonoxide-risico's. Want ze zeggen, elk ongeluk is er namelijk 1 te veel. Maar ze vinden ook wel dat die kleine bedrijven, die certificering voor die kleine bedrijven heel veel tijd en geld kost. Nou, dat vinden ze onacceptabel en daarom pleiten ze voor een zogenaamde koepelcertificering. Nou, zo'n bedrijf, zo'n organisatie neemt heel veel werk uit handen en dat bespaart de installateur dus veel tijd en veel kosten. En hebben wij weer sneller een monteur over. Inderdaad. Dankjewel, Erik. Het was hier en daar glad vanmorgen door sneeuwbuien van vannacht. Het werd 4 à 5 graden, maar door de wind voelde het kouder aan. Al maakte het zonnetje veel goed. Ook morgen is het vrij zonnig, een paar wolkenvelden. En ook dan een aantal graden boven nul, maar wel weer die wind. In onze app en op de website vind je een uitgebreid interview met Emma Heesters. Zij bracht vandaag een nieuwe plaat uit, Haat Me. Lieve schat, haat me door een hel wil ik gaan. Bij elke traan die jij laat vallen, haat me. Voor alles wat ik jou heb misdaan, je aan heb gedaan. En wie weet dat jij in een... Ja, meer te zien en te lezen in de app dus en op omroepzeeland.nl. En dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een goed weekend.